Nog een bedankt voor de overnachting. Dan sturen ze nog een kaart ook nog. Leuk, hè? Boeken vol mij ontinkens lezen bij bed- en brochtjehouder Lydia Hoogland op tafel. Al 30 jaar had ze een B&B bij Verwert. Lydia zwargt het graag voor meesken. Doet haar 3 jongens iets de dooruitgang, spelen dan ook het lege nestsyndroom op. Ik stelde voor van, nou, wat gaan we doen? De kamers zijn leeg, 3 jongens zijn uitgevlogen, 5 slaapkamers. Wat doen we ermee? Verkopen we de boel of gaan we bed en brochtje doen? Nou, bed en brochtje, dat is wel nog net. Wat geen vreemd volk, oervlier. Wie schetst mijn verbazing dat na een aantal jaren eens een keer een tijd rustig was. Dus die zei van, krijg geen gasten meer? Dus wie zat er op tegen, hij of ik? Hij vond het heel leuk. Al die tijd is ze lid van de Frieske organisatie. Die bestaat 50 jaar en dat wordt vierd mooi een groot feest. Het is wel ontzettend leuk om bij een organisatie aangesloten te zijn. Want je hebt dus het gezamenlijke, het 1 keer per jaar, hè, ja, uitsluitend dan die 2 vervelende coronajaren, hebben we elk jaar ook een bijeenkomst. Maar dat geeft natuurlijk een verwantschap tussen de onderlinge adresjes. Want iedereen doet het op zijn eigen manier en iedereen heeft zijn eigen sfeer en zijn eigen accommodatie uiteraard. Hè. De organisatie wil een hege standaard del zetten. Lydia die jartiert B&B-inspecties droeg de hele provincie. En dan moesten wij ze keuren of afkeuren soms zelfs. Ja, dat was wel heel sneu. Maar dat hebben we inderdaad gedaan, ja. Een soort keuringsdienst van waarde. Een beetje als je nog alles wat mooi is of de beddengoed binnen. Of, We gingen zelfs, ja, je zult het niet geloven, gingen zelfs op een bedrand zitten van, is het bed wel sterk genoeg? Na 30 jaar zit het avontuur er wel op. De heren beginnen te tellen en het is een soort werk. Maar echt hielen dol ophouden kan Lydia nooit. Ik denk dat ik het grandioos mis, absoluut. En dat ik misschien, als het zo voorkomt, dat ik mensen nog wel eens toelaat. Want ja, ik heb nou eenmaal die ruimte boven.